En dan gaan we naar een interview met Claressa Feliciana. Zij is van Flow de woordvoerder. En Flow maakt het mogelijk via Nos País en ook via Tele Curaçao dat alle wedstrijden van het WK bekeken kunnen worden op Curaçao. Het is een cadeau van Flow aan de bevolking, zo legt Feliciana uit. En we hadden haar een interview als hoofdsponsor van Nos País Television. Waarom ze dit precies gedaan hebben. Claressa Feliciana, woordvoerder van Flow. Nou, we zijn wel heel dicht bij het WK gekomen. Welkom in de studio. Flow speelt een belangrijke rol om te zorgen dat iedereen op Curaçao alle 104 wedstrijden en vooral die van Curaçao kan zien. Wat doet Flow precies? Nou, heel erg bedankt. Bedankt voor de uitnodiging ook. Nou, vanuit Flow staan we natuurlijk achter deze natie. Iedereen praat over, we zijn de kleinste natie die het ooit heeft gemaakt op dit groot podium. En vanuit Flow zijn we echt vanaf het begin van het jaar al bezig met teruggeven aan de bevolking. Dat is onze focus geweest. We hebben heel veel teruggedaan in de sport, ouderen, in kennis delen, etc. En ja, voor ons was het gewoon, we gingen steeds op zoek naar nog meer. En toen kwam het moment suprême, om het zo te noemen, dat we ook de mogelijkheid hebben gekregen nu om achter Nos País te staan. En deze mogelijkheid te bieden aan heel Curaçao. Want Nos País gaat alle wedstrijden uitzenden. We kunnen dan het hele WK volgen op die manier. Tele Curaçao krijgt ook de wedstrijden van Nos País. Dus op die manier kunnen we het WK helemaal goed volgen. 100%. Ja, Nos País gaat het volledig uitvolgen. Dus, en ja, Flow daarachter als het netwerk achter deze natie. En inderdaad, Nos País heeft aangegeven dat ook Tele Curaçao het kan zien. Het is ons doel dat geheel Curaçao het kan zien. Vandaar dat we ook bezig zijn met enkele watchparties organiseren. Gewoon bij wat snacks en andere locaties. En zoveel mogelijk locaties de mogelijkheid bieden momenteel om gewoon de bevolking te voorzien om deze wedstrijden te zien. Hoe wordt erop gereageerd? Zeer positief, heel positief. Men is heel blij dat ze de wedstrijden dus kunnen gaan zien. En natuurlijk, iedereen heeft onze blue wave, onze blue gevoel omarmd. Omarmd. En we zijn heel trots op onze voetballers. En eigenlijk zijn we, to be honest, heel trots op elkaar als bevolking ook. Hoe we dit moment samen dragen en beleven. En hoe is de samenwerking met Nos País tot stand gekomen? Hoe gaat die samenwerking? Ja, die samenwerking gaat vloeiend. Het is heerlijk om met Nos País en vooral met Mavis samen te werken. Ja. Als je het over Nos País hebt, heb je natuurlijk ook. En wat meer, het past er ook helemaal bij, vinden wij. Hè? De woorden Nos País en dan Nos País bij Mundial. Dus de samenwerking gaat heerlijk. En we proberen echt alle gaten te sluiten, zodat we weten dat we ook echt alles gecoverd hebben. Is alles nog in voorbereiding? Of is alles al klaar? Of moeten jullie nog dingen afronden? We zijn nu al klaar en we zijn eigenlijk op het moment om onze dry runs te gaan doen. Van hey, laten we even wat tests met elkaar, de laatste test met elkaar gaan doen. We hebben ook extra maatregelen getroffen. Dus we willen echt ervoor zorgen dat we geen seconde, en dat is waar het om gaat, hè, geen seconde missen. Alles kunnen zien, alles goed georganiseerd. Zo is alles dat. technisch goed. Hey, hartelijk dank. Bedankt.